Stel je een donkere studio voor. Een enkele lamp. Een stem die langzaam opkomt, alsof hij uit de diepte van een archiefkast wordt gehaald. Verhalen zijn nooit zomaar verhalen. Ze zijn constructies. Architecturen van betekenis. En soms worden ze machtiger dan de werkelijkheid zelf. De muziek zwelt aan. Langzaam. Filmisch. Bijna onmerkbaar. Een zachte puls. Alsof je het hart van een samenleving hoort kloppen. Dit is een aflevering over framing. Over hoe verhalen worden gebouwd. Over hoe narratieven worden herhaald totdat ze waarheid lijken. Over hoe media, psychologie en macht samenkomen in een systeem dat levens kan vormen en vervormen. De muziek zakt weg. De stilte valt. En dan begint het verhaal. Dit is Sal's Place Podcast. Meer nieuws, diepgang en onverklaarbare zaken. Er bestaat een wereld voor het verhaal. Een wereld waarin mensen bestaan zoals ze zijn, niet zoals ze worden verteld. Een wereld waarin reputaties worden gevormd door daden, niet door interpretaties. Een wereld waarin identiteit voortkomt uit ervaring en niet uit montage. Maar die wereld is kwetsbaar. Want in onze tijd bestaat er nog een tweede wereld. De wereld van het verhaal. Een wereld waarin mensen niet alleen leven, maar ook worden geportretteerd. Waarin een narratief sneller reist dan een feit. Waarin een suggestie meer impact heeft dan een nuance. Waarin een montage meer overtuigt dan een verklaring. De overgang van de eerste wereld naar de tweede gebeurt vaak zonder waarschuwing. Het begint klein. Een bron die iets zegt. Een redacteur die een invalshoek zoekt. Een productie die een spanningsboog nodig heeft. Een kijker die een oordeel vormt op basis van een zorgvuldig geconstrueerde sequentie. En dan, zonder dat iemand het doorheeft, ontstaat er een verhaal dat groter wordt dan de werkelijkheid. Narratieven ontstaan niet spontaan. Ze worden gebouwd. Ze worden ontworpen. Ze worden gecomponeerd zoals een film, met een begin, een midden en een einde. Met een conflict, een protagonist, een antagonist, een emotionele lijn. In de journalistiek wordt vaak gezegd dat een verhaal zichzelf vertelt. Maar dat is een mythe. Een verhaal wordt verteld door mensen die keuzes maken. Welke beelden ze tonen, welke quotes ze gebruiken, welke context ze weglaten en welke emoties ze benadrukken. En die keuzes zijn nooit neutraal. Door de geschiedenis heen zijn er talloze voorbeelden van mensen die niet zozeer slachtoffer werden van feiten, maar van verhalen. Niet omdat ze iets hadden gedaan, maar omdat ze iets waren geworden. Een symbool, een waarschuwing, een voorbeeld of een projectiescherm. Soms is dat terecht. Soms is dat onterecht. Maar altijd is het krachtig.
Want een narratief dat eenmaal is geboren, laat zich niet gemakkelijk corrigeren. Framing is de architectuur van betekenis. Het bepaalt niet alleen wat je ziet, maar vooral hoe je het ziet. Het is de lens waardoor een verhaal wordt gefilterd. De structuur die bepaalt welke elementen belangrijk lijken en welke verdwijnen in de achtergrond. Framing is subtiel. Het zit in de volgorde van beelden, in de muziek onder een scène, in de manier waarop een vraag wordt gesteld, in de keuze om een stilte te laten vallen of juist weg te knippen, in de manier waarop een bron wordt geïntroduceerd als deskundige, als slachtoffer, als dader, als getuige. En framing voelt nooit als framing. Het voelt als realiteit. Dat is waarom het zo krachtig is. In de mediapsychologie bestaat een bekend fenomeen: asymmetrische verontwaardiging. Het betekent dat sommige verhalen eindeloos worden herhaald, uitvergroot, geanalyseerd, geduid, terwijl andere verhalen, soms vergelijkbaar van aard, nauwelijks aandacht krijgen. Niet omdat het ene verhaal belangrijker is dan het andere, maar omdat het ene verhaal beter past in een bestaand frame. Het publiek denkt vaak dat media simpelweg verslag doen van wat er gebeurt. Maar media doen verslag van wat ze belangrijk vinden dat er gebeurt. En belangrijk is niet hetzelfde als objectief. Door de geschiedenis heen zien we dat sommige groepen structureel worden geassocieerd met bepaalde thema's, terwijl andere groepen structureel worden ontzien. Niet omdat de feiten dat vereisen, maar omdat het narratief dat faciliteert. Dit mechanisme is zichtbaar in talloze casussen, van politieke bewegingen tot maatschappelijke organisaties, van publieke figuren tot gewone burgers die opeens onderwerp worden van een mediastorm. Het patroon is altijd hetzelfde. Eén incident wordt een symbool en dat symbool wordt een frame. Herhaling is een van de krachtigste instrumenten in de media. Niet omdat het nieuwe informatie toevoegt, maar omdat het bestaande informatie versterkt. In de cognitieve psychologie heet dit het illusory truth effect. Hoe vaker een bewering wordt herhaald, hoe geloofwaardiger ze wordt, zelfs als ze niet waar is. Media weten dit. Propagandisten weten dit. Advertentiepsychologen weten dit. Strategen weten dit. Herhaling creëert vertrouwdheid. Vertrouwdheid creëert geloofwaardigheid. En geloofwaardigheid creëert overtuiging. En overtuiging creëert narratieven die bijna niet meer te doorbreken zijn. Een mediaproductie is geen registratie van de werkelijkheid. Het is een interpretatie van de werkelijkheid. Een selectie. Een constructie. Wat wordt weggelaten is vaak net zo belangrijk als wat wordt getoond. Een stilte kan worden ingekort. Een nuance kan worden verwijderd. Een lach kan worden geplaatst na een zin die nooit grappig bedoeld was. Een blik kan worden vertraagd om spanning te creëren. Een bron kan worden geïntroduceerd als deskundige, terwijl die dat niet is. Een context kan worden weggelaten, omdat die het verhaal minder spannend maakt. En het publiek ziet alleen het eindproduct, niet de keuzes die eraan vooraf gingen.
Bronnen zijn mensen. Mensen met emoties, overtuigingen, herinneringen, angsten, verlangens. Mensen die soms kwetsbaar zijn, soms verward, soms beïnvloedbaar, soms oprecht, maar niet feitelijk. De verantwoordelijkheid van de journalist is om die bron te beschermen. Niet door het verhaal mooier te maken, maar door het verhaal waar te maken. Door te toetsen, door te controleren, door te begrijpen dat een bron niet altijd een feit is. Wanneer een kwetsbare bron wordt gebruikt als fundament voor een narratief, ontstaat er een risico. Niet alleen voor de persoon over wie het verhaal gaat, maar ook voor de bron zelf. Een verhaal stopt niet wanneer de uitzending eindigt. Het stopt niet wanneer de camera's uitgaan. Het stopt niet wanneer de aflevering offline wordt gehaald. Een verhaal blijft bestaan in zoekresultaten, in screenshots, in artikelen die erop voortborduren, in gesprekken die mensen voeren zonder dat je erbij bent. De geschiedenis laat zien dat narratieven een eigen leven kunnen gaan leiden. Ze worden herhaald, gedeeld, vervormd, versterkt. Ze worden onderdeel van een collectief geheugen dat niet meer te corrigeren is. Framing is geen modern fenomeen. Het is zo oud als communicatie zelf. In de 20e eeuw werd propaganda voor het eerst systematisch bestudeerd. Niet alleen door totalitaire regimes, maar ook door democratische samenlevingen die ontdekten dat beeldvorming macht is. De technieken die toen werden ontwikkeld, herhaling, vereenvoudiging, vijandbeelden, emotionele triggers, zijn vandaag nog steeds zichtbaar. Maar ze zijn subtieler geworden, professioneler, verpakt als journalistiek. Waar propaganda vroeger luid was, is framing stil. Waar propaganda vroeger direct was, is framing indirect. Waar propaganda vroeger bevelend was, is framing suggestief. En juist daarom is het zo effectief. Door de geschiedenis heen zijn er talloze internationale voorbeelden van hoe framing levens heeft beïnvloed. Documentaires die achteraf misleidend bleken. Interviews die werden gemonteerd om spanning te creëren. Nieuwsitems die één incident gebruikten om een hele groep te typeren. Sociale mediacampagnes die emoties versterkten zonder feiten te controleren. Deze casussen laten zien dat framing geen lokaal fenomeen is. Het is een wereldwijd mechanisme, ingebed in de manier waarop moderne media werken. Digitale platforms hebben framing niet uitgevonden, maar wel versneld. Een narratief dat vroeger dagen nodig had om te groeien, kan nu binnen minuten viraal gaan. Algoritmes versterken wat emotie oproept. Emotie versterkt wat polariseert. Polariserende content versterkt wat past in bestaande frames. Het resultaat is een ecosysteem waarin nuance nauwelijks overleeft. Waarin correcties minder bereik hebben dan de oorspronkelijke misinformatie. Waarin een narratief dat eenmaal is gelanceerd bijna niet meer te stoppen is. Filosofen hebben eeuwenlang nagedacht over de relatie tussen waarheid en verhaal. Michel Foucault schreef dat macht niet alleen wordt uitgeoefend door wetten, maar door discours. Door de verhalen die een samenleving over zichzelf vertelt.
Hannah Arendt waarschuwde dat de grens tussen feit en fictie kan vervagen wanneer verhalen worden herhaald zonder dat ze worden getoetst. Jean Baudrillard stelde dat we leven in een tijd van simulacra, kopieën zonder origineel. Verhalen die losstaan van de werkelijkheid, maar toch als werkelijkheid worden ervaren. In die traditie kunnen we framing zien als een moderne vorm van macht. De macht om te bepalen wat zichtbaar is, wat onzichtbaar is, wat betekenis krijgt en wat betekenis verliest. Sociologen zien media niet als een spiegel van de samenleving, maar als een ecosysteem dat bepaalt welke verhalen circuleren. Narratieven worden niet alleen gemaakt door journalisten, maar ook door algoritmes, influencers, redacties, platforms, gebruikers, culturele verwachtingen. Een samenleving is niet alleen een verzameling mensen, maar een verzameling verhalen. En wie de verhalen beheerst, beheerst de perceptie. Deze aflevering gaat niet over schuld, niet over personen, niet over sensatie. Het gaat over systemen, over processen, over de manier waarop verhalen worden gemaakt, over de verantwoordelijkheid die makers hebben, over de kwetsbaarheid van reputatie, over de kracht van narratieven. Het gaat over de vraag hoe we ervoor zorgen dat verhalen kloppen. Hoe we voorkomen dat mensen worden beschadigd door verhalen die dat niet doen. En hoe we als samenleving, als kijkers, als makers, als burgers kunnen bijdragen aan een mediacultuur waarin waarheid en menselijkheid centraal staan. De muziek keert terug. Zacht. Warm. Bijna melancholisch. Verhalen zijn machtig. Ze kunnen verbinden. Ze kunnen vernietigen. Ze kunnen verduidelijken. Ze kunnen vervormen. Een korte stilte. Maar uiteindelijk is er één verhaal dat niemand je kan afnemen. Het verhaal dat je zelf vertelt. De muziek zwelt aan. De stem wordt zachter. Dankjewel voor het luisteren naar deze aflevering van Sal's Place podcast. En onthoud, waarheid begint niet bij een camera. Waarheid begint bij aandacht. Tot de volgende keer. Fade out. Tot zover Sal's Place podcast. Volgende week meer. Kijk voor het laatste nieuws op salsplace.nl.